Ja, dit zijn hele mooie rondjes. We zijn nu binnen bij de richting Jennewoord, Ouderveen. Ik kom hier heel vaak. Ik vind het een prachtig gebied om te trainen. Het is hier lekker rustig en een mooi natuurgebied. Bij de Malje jet de ploeg van Jumbo-Visma bij de besten van de Vroad. Zoens dit seizoen is er een Froljes-ploeg met 2 Friers in. Aafke Soet en Anoushka Koster. Qua professionaliteit is het heel belangrijk dat het echt alweer wat omheen gaat. Dan zijn er ook al een paar goede Froljes-teams in Nederland. Maar dit is wel weer één extra erbij. En het is juist wel bij de man. Jumbo doet hartstikke goed. En dan kunnen we op mijn lijstje. Kennis die ze hebben, die kunnen ze overbrengen op ons. Dus dat is een heel groot voordeel. Dus qua voeding, qua training, qua begeleiding. Dat zijn 3 dingen die zijn eigenlijk al van hele grote waarde. Koster ried het haar ta op de Belgische hutfietsklassiekers. Te beginnen met de Ronde van Vlaanderen van onkomende snijn. Klassiekers vind ik altijd heel mooi. Maar nu krijg ik nieuwsbladen, Sahoorn, Straden. En ook komt aan Vlaanderen droom en Amstel Gold Race. Ja, en dat zijn toch wel heel speciale koersen. Ik ben wel een van de kwartere klimkes. Dus dat lijkt me wel. Dus ja, ik had er wel een prot en dracht in. Van genieten. In Limburg is het mooie van de heuvels en het klimmen. Dat is echt prachtig. Maar dit vind ik echt wel heel mooi.